let op, the future of work gaat over normen, waarden en dus over politiek. Hoe je werk regelt in Aruba, of je vroeg met pensioen kan, of je makkelijk ontslagen kan worden. Dat soort vragen, dat zijn vragen waar je verschillende meningen over kan hebben. En dat zijn dus politieke vragen. In Aruba wordt dat debat wat mij betreft te weinig gevoerd. En ik heb tegen mensen gezegd, eigenlijk president Kennedy geciteerd, my fellow Arubians, ask not what your country can do for you, but what you can do for your country. Kijk wat je zelf kan doen om conflicten op te lossen. En als de regels, als het recht niet goed is, bedenk dan zelf hoe je het beter wil hebben. En ga daarmee naar de Arubaanse overheid, naar de staten en zegt, willen jullie dat voor ons oplossen? Dus ik heb vooral de politieke kant belicht van het arbeidsrecht. Het arbeidsrecht op Aruba is wat verouderd, terwijl de situatie heel snel aan het veranderen is en veranderd is. Door technologische ontwikkelingen, door ouder worden van mensen, is de arbeidsmarkt niet meer wat die 10 of 20 jaar geleden was, maar de wetten nog wel. En die mensen vroegen vooral, ja, maar hoe kunnen wij dan daar een oplossing voor bieden? Wij moeten het toch gewoon doen met wat we hebben. En mijn boodschap is, nee, u bent zelf Aruba. Als u een probleem heeft, probeert u dat zelf op te lossen. En gaat u met elkaar in gesprek en probeer vooral niet te denken de een wint wat, waardoor de ander verliest, maar probeer te denken hoe kunnen we allebei een klein beetje inleveren, zodat we samen winnen. Een bijeenkomst als deze is heel belangrijk voor Aruba. Omdat je moet voorbereid zijn op de toekomst. En als je niet nadenkt over hoe die toekomst eruit gaat zien, als je geen deskundigen haalt om je te vertellen hoe zij denken dat die toekomst gaat worden, dan kan je er ook niet regels voor maken, dan kan je er niet op voorbereiden en dan word je overvallen en dat is niet goed. Dus vanuit het idee, wees voorbereid op je toekomst, is deze conferentie super belangrijk. Want arbeid op Aruba gaat veranderen en doe dat op een manier waarin iedereen erachter staat, iedereen profiteert. Als je dat niet doet, dan is gewoon de sterkste regelt het. En dat is meestal niet goed voor de zwakste. Essa kita é Arubiano, o website